Ja, dit is Pixel Hobby. We hebben een plaat en 300 verschillende pixelmatjes met 140 pixels. Die kun je op de basisplaat plaatsen. En je kan in principe elke afbeelding maken die je zelf wilt. Pixel Hobby is een eigen ontwikkeling. Wij fabriceren het zelf en wij vermarkten het ook naar verschillende hobbywinkeliers in Europa en ook zelfs daarbuiten. Wij hebben meer dan 300 kleuren, dus het is bij ons van belang dat we goede kleurapparatuur hebben. Toen we eenmaal de MC Balance in werking zagen, zijn we eigenlijk meteen overgestapt voor al onze machines. We hebben meer dan 300 kleuren en het gemak van de kalibratie is zo goed dat wij eigenlijk bij elke nieuwe kleurwissel, elke nieuwe master batch opnieuw kalibreren. Zodat wij zeker weten dat wij geen verloop hebben in de tinten. En het gemak van een kleurwissel, dat doen wij meerdere keren per dag, is heel snel en heel gemakkelijk. Vandaar dat wij blij zijn met MC Balance van Molecular.